Wintersportvakantie. Appie en Geeske Steinhoes deden al jaren meer dan de Stoorslotterij. Ze hadden nooit veel gewonnen. Ja, een keer 50 gulden in de prijs van de lot zelf, maar nooit veel meer. En ieder mooi weer, zei Geeske, schade nou een keer maar roer, Appie. We kregen hier toch niks. Duivel schiet altijd bij dikste bulten. Maar Appie was de deurzetter van Hoezoet. Wacht maar op, hè. Zelfs ben nog dankbaar wezen als we een gooie prijs winnen. En ja, in oktober van vorig jaar hadden ze een prijs. Geeske kon er ook naar Leuven, toen ze op teletext zag dat op lotnummer BX01279 een prijsvallen was van 1020 euro. Ze was helemaal uit ketsen en zich lipte zo uit naar boven, waarop je zo aan het hemel was, dat hij dacht dat er aan vermoord werd. In zijn onderbroekje zuipen nog op kop vloog hij trap af naar beneden en scheelde niet veel of er was vuur over van trap afval. Beneden trof hij Geeske en voor televisie met een urijn stoorsluts. Mensen van Esveld, herten staat me hier stil. Wat is er wel gebeurd? Wie heeft een prijs gewonnen in de loterij? Geeske was helemaal uit ketten. Kijk wat doet doorstaat. Appie greep loterijbrief goed aan en net op dat moment kwam op scherpende cijfer 0 op tenen. Het duurde zeker een minuut of 7 tot cijfer 9 weer in de beurt kwam. En dan zag hij het ook. 1020 euro. Zuchts wel, als het nog vol was het eerste wat hij opbrengen kon. Ze hebben zich op baan gevallen lopen en werden als kinderen zo blieden. Was je wel wie er met jou, Geeske? Begonnen met op wintersport. Dat was je altijd zo groot. De was je altijd over een arreslee met Petervuur en wie baart erin en een koetsier op bok en dan op plekken waar huivels snij ligt. Heschrik, Appie, zei Geeske. Dat is ja zo'n meervaller dat witte morris van neem. Kunnen we ook eens meer praten over wintersportvakantie. En zo is het gebeurd. Appie had zich aangetrokken en bij echte lieden ben door een bekende reisbureau gewoon en hebben ze op vuur liggen loten over de mooie plekjes in Oostenrijk. En ze kwamen ook bij Kitzbühel in die hoge touwen. En op 10 januari vertrok de bus die doorheen brengen zou. Ze hadden nog wat tijd om zo'n nieuwe winterklaar te steken. Al die hadden net reclame met. Thermo onderhoud was er ook bij. En voor Geeske werden er onderbroekjes met mooie gekleurde blankjes erop. Het was eigenlijk niet begroot, maar ze hadden besloten dat ze in de zomervakantie maar wat zonniger aan zouden. Het was een mooie reis geweest. Wel verbuiten. En rood en open kwamen ze in hun hotel Post. En pas de andere dag smurgen zeggen ze hoe mooi of het wel was. Overal snij, bulten. En de bergen rondom Kitzbühel werden heel mooi. Niet erg hoog, maar wel met een heel mooi uitzicht. Heb je gisteren nog nooit op ski staan. De eerste de beste dag kregen ze skiles. Dat staat bij de prijs in. Het was een knappe jong kerel die je les gaf. En Geeske hong aan zijn lip. En dat kwam ook om reden dat ze nou veel verstond waarover hij het had. Heb je wel. Maar Geeske er nou duidelijk waarop ze dan moest op hun geleide skis. Het was wel vermoeid wist. En door de après ski, drinken van een botteltje na afloop van de lessen. En 2 meter binnen ze direct op beren gewoon. Ook de andere dag was er nog les. En toen moesten ze ook maar eens naar te redden. En met skilift ben ze omhoog de berg ingegaan. Beide in hun eigen klaar en het thermo onderhoud. Maar ben biedt toch Riek, hè, Appie. Maar een sigaretje moest nog ieder zo zijn. En boven op bergen hebben ze het geleerd en in de praktijk gebracht. En maar zich worden geen boeten gewoon goud. En zijn plezier als een stel leutje kinderen. Geeske skieten nu een stukje snij, waar nooit veel lui waren. Ik moet nodig, zei ze tegen Appie. Ja, maar lieve, de kindie toch niet met haar die lui. Doe bij dat bosje. Als ik daar zit gewoon, dan is er geen sterveling mee. Nou, touw dit maar, ik ga wel op doekje staan. En zo gebeurde het ook. Geeske verschool zich achter een bosje, knupte jaarslust, trok een gewatteerde boksen om beneden en door het terbo geblauwd onderbroekje en ze ging op boekenbakken zitten. Maar ze hadden één ding vergeten. Ze hadden dus kiezen uit hoe doen. En de bosje stond net op het hoogste puntje van het Leutje bergtopje. En net op het moment dat ze klaar was
En de ronde gaat weer op lies te trekken wil, schoot de linkerbeen vooruit en de rechterbein ging erachteraan. Geeske kwam uit het bosje de vuurski met beide bokkers op de enkels en ze kon zich maar net stonden houden met de skiestap. Appie keek er nu of hij een spook zag. Op een stoof Geeske kwam in volle voort voorbij. Appie, help me. Appie wilde dat wel, maar kon hij met grote muiten bijhouden. Ze stond wat een rakettenbergeling af. Direct op man en vrouw af, die stond te genieten van het mooie uitzicht. En voorden was niet meer te voorkomen. Nu leken keken om een hoed lawaai verderop weer afkwam, want ze waren te lood om te reageren. Een botsing was onvermijdelijk. Appie zag het allemaal gebeuren. Hij stond dan voor de ogen toen de botsing kwam. Geeske was recht op de man afgereden en beide lagen uitgezeild in snij. Er was geen beweging meer in. Appie schoot een ballonvis op zijn vrouw af en trok zich aan als maar kon. Geeske zonderbroekje om u liezen en toen zag hij wat er gebeurd was. Uw been lag in Highlander staan als normaal. Hij was duidelijk brood. En de man die zei was net aan bijkomen en hij kaapte van pijn. Ook bij hem was duidelijk te zijn dat het niet goud was met zijn been. Gelukkig had de vrouw een zaktelefoon bij zich om de Oostenrijk CAWO te bellen. En gauw af in lood op landde een helikopter op Snijveld, waar Appie stond te wonen bij zijn Geeske en de haalt hij bewusteloos was. Ze hebben me de eerste hulp verlangd en de helikopter droeg, zo'n met haar reed man. En toen vloog het hele stel naar het ziekenhuis en Geeskes been werd in het schip gezet. Vakantie had precies 3 dagen geduurd en de ritje met haar slee in de snij was ook nog niet geweest. Geeske is met een gipsvlucht naar Nederland gebracht. Appie zat noordstuur in het vliegtuig. En daar waren nog veel meer Nederlanders dat een gebroken been had op na een ongeluk met schieten oplopen. En Noors Geeske, aan de andere kant van het gangpad, zat ook een man met been in gips. En ben je ook een ongeluk gehad? Vroeg ze nieuwsgierig. Ja, zei de man. Er is een vrouw met een blote hond op me inreden. Appie keek maar gauw aan de kaarthoes.